Het simmerblomke. We zijn in Dokkum voor het laatste simmerblomke van dit seizoen. En we zijn op zoek naar een Margje Rodinee. Zij is opjoen terug als Squansus Hiltje Rodinee van der West. En zij vertelde dat Margje is eigenlijk een mem en beppe in één. Ja, hoe dat precies zit, daar zullen we straks even vragen. Ze vonden in ieder geval dat Margje wel een mooi blomke verdient. Daarom hebben we een prachtig boeket meenam van Yildiz Bloemenboutique uit de Westeree. En we hopen natuurlijk dat ze dat mooi vindt. Nou, de bel die dacht het in ieder geval. Ja. Goedemorgen. Goedemorgen. Is het Margje? Ja. Nou, dan ben wij op zoek naar jou. We hebben een prachtig mooi boeketje voor jou. En waar heb ik dat al te danken? Nou, dat zal ik vertellen. Zullen we misschien een binnen meekomen? Ja, maar ja, kom maar. Het is misschien een beetje bombastisch hoe we eerst naar binnenkomen, maar Ja, nou ja. we komen met goede bedoelingen. Daarom, daar wacht ze wil nog komen zitten. Zo, een mooi bosje bloem. Prachtig, Ja. ja. Ik ben namelijk opjoen terug iemand die vertelde van ja, eigenlijk is Margje, Beppe en Mem in één. Kun je daar wat over vertellen? Ja, dat klopt. Sinds het mijn dochter tweeling is die overleed door kanker, leukemie. En haar man, ja, die zit er nog wel innig voor. En dan ben ik er 2 dagen in de week, zeg maar, al bijna 3 nacht, zeg ik. Want hij met mij al heel betiert beginnen. Dus om 6 uur moet hij al voor. Dus dan ben ik een paar dagen in de week en bij nachten. 2 hier al, van tevoren eigenlijk ook al. Tot mijn dochter de hele tijd in het ziekenhuis lag. Dus ja, het is van mijn man en mij dus wel heel heftig eigenlijk. Maar ja, je dacht dat dan voor de lietse famkes die daarom rennen. En dan kan ik wel steunen aan mijn dochter en zoon, zei ze maar, mij hun aanhang. Ja. Maar ja, dit, ja. Op laatst is het wel eens zoiets en denk je, oh jee, van, ken ik het nou wel om? Ja, want hoe oud ben je erbij? De tweeling is correct 8 worden. En dan had ze nog een jongen die we er bijna 6. Dus echt nog wel jonger ben, daar heb je wel werk van. Ja, dus ik ben heel afhankelijk. En zolang het er nog net noord is of een oplossing. En dan probeer ik dus op die manier hun toch te steunen bij mij beiden. Ja, want mijn man die riet dan nog wel. We hebben zelf een transportbedrijf. Die riet dan af en toe, maar ja, ze kan praten thuis. En dan zit hij hier en ik zit in Ljouwert. Nou, er was iemand en die had je voorop, joh. Had je misschien enig idee waar dat kan wezen? De enige die ik me denken kan is mijn schoonzuster. Mijn schoonzuster Hilly. Klopt, ja. Ja, want die is altijd, dat hoor ik, maar die is altijd heel spontaan van berichtjes op Facebook van dit en dat. En als er een actie is, dan, dat is altijd heel lief. Dus je vindt het heel knap hoe je dat al je nog doet, dus dat verdient wel een mooi bosje bloem. Nou, hartstikke bedankt. Prachtig. Er ben hele proppen die dit wel vertellen, maar ik ben daar heel lief bij. Dank u wel. Verrassend dichtbij. RTV